Omdat is redig baseerd. Lijkt die van 12 jaar oud, join nou een gang. En dat was het dit. Want ze maar zo abusen net aan elkaar, sorry wil zeggen. Wanneer gaan het in? Adeppen het elke plek. En die zo lijkt is in die straat op eindig. Deze omstandigheden wat om pijnig. Omdat het is redig baseerd. Lijkt die van 12 jaar oud, join nou een gang. En dat was het dit. Want ze maar zo abusen net aan elkaar, sorry wil zeggen. Wanneer gaan het in? Adeppen het elke plek. En die zo lijkt is in die straat op eindig. Deze omstandigheden wat om pijnig. Alles je niet visu, bloedje of amosu. Noem wat jouw pa is of jouw ma is, zij kan ook different is. Ze moet niet gloeien, ik vertrouw aan Jesus Christus. Dan gaan dingen regens en nooit meer verkeerd is. In sommige huizen gaan het niet meer goed, die familieleden wat mekaar niet is groet, die pa abuse maar en die op een daily, die leidt die kan niet eens schoolweek en kring niet, zijn focus is daar, waar die oor zijn ma, of zij fijn is en of zij nog asemhaal, en dan los ze die school om te kijken naar zijn ma, en zo ontwikkelen je hart voor zijn pa. Omdat het is redig baseerd. Lijkt die van 12 jaar oud, join nou een gang. En dat was het dit. Want ze maar zo abusen net aan elkaar, sorry wil zeggen. Wanneer gaan het in? Adeppen het elke plek. En die zo lijkt is in die straat op eindig. Deze omstandigheden wat om pijnig. Omdat het is redig baseerd. Lijkt die van 12 jaar oud, join nou een gang. En dat was het dit. Want ze maar zo abusen net aan elkaar, sorry wil zeggen. Wanneer gaan het in? Adeppen het elke plek. En die zo lijkt is in die straat op eindig. Deze omstandigheden wat om pijnig. Klala wetchisto, klala wetchisto, klala wetchisto. Omdat het is redig baseerd. Lijkt die van 12 jaar oud, join nou een gang. En dat was het dit. Want ze maar zo abusen net aan elkaar, sorry wil zeggen. Wanneer gaan het in? Adeppen het elke plek. En die zo lijkt is in die straat op eindig. Deze omstandigheden wat om pijnig. Omdat het is redig baseerd. Lijkt die van 12 jaar oud, join nou een gang. En dat was het dit. Want ze maar zo abusen net aan elkaar, sorry wil zeggen. Wanneer gaan het in? Adeppen het elke plek. En die zo lijkt is in die straat op eindig. Deze omstandigheden wat om pijnig. Omdat het is redig baseerd. Lijkt die van 12 jaar oud, join nou een gang. En dat was het dit. Want ze maar zo abusen net aan elkaar, sorry wil zeggen. Wanneer gaan het in? Adeppen het elke plek. En die zo lijkt is in die straat op eindig. Deze omstandigheden wat om pijnig.